productie doen? Nou, dat ligt nu heel ingewikkeld. Wim is de uitgever. Ja, Ben Saraan. Uw voorbeeld. Van Drukkerij Zolland. Precies. Ja, precies. Ja, precies. Ja, op andere manier betrokken bij het krant, maar ook voor onze abonnees. Die hebben we namelijk vanochtend vergast op deze voorpagina. In dat boek van mij behandel ik inderdaad de geschiedenis van de krant. Maar tegelijkertijd heb ik de ontwikkelingen op allerlei maatschappelijke terreinen willen schetsen. Nu wil ik toch één opmerking maken en dat is hoe Leo aankijkt tegen de oorlog, tegen de oorlogsjaren van de krant. De keerzijde hiervan is dat elk mens op elk moment de keuze heeft. En dat is volgens mij een opmerking die daarbij hoort. Ik vind het een groot genoeg om jullie te zoeken nog een leven. Kijk eens, ik hoop dat jullie er veel plezier aan beleven. De krant heeft zoveel betekend voor de Deventernaren door de jaren heen. Met de nieuwsvoorziening, met de achtergrondvoorziening. Maar ook met het plaatsen van lezersbrieven. Waardoor lezers ook onderling binding kregen met elkaar. Dat die titel wel degelijk klopt. Er zijn zeker punten die daaruit springen. Wat eruit springt is de overname door de firma Kluwer in de jaren 1935-1936. Waardoor de krant een geweldige groeiimpuls kreeg. De oorlogsjaren, zwarte bladzijden in de geschiedenis van de krant, die springen eruit. En zeker ook de bloeijaren na de Tweede Wereldoorlog. Ik ben altijd heel erg geïnteresseerd geweest in de geschiedenis van kranten in het algemeen. En zeker ook van de krant in Deventer, waar ik ook lang gewerkt heb. Ik ben hier in 1971 al begonnen, de laatste jaren inderdaad als hoofdredacteur. En ik heb met ontzettend veel genoegen door die tienduizenden oude krantenpagina's heen gebladerd. Ik zit nou in Stieg Larsen, dus...